Hartelijk goedemiddag, live video Campus Makelaars. Ik hoop dat je me door de wind een klein beetje hoort. Het is april, de eerste om precies te zijn. Het zou lente mogen zijn, maar het waait en het sneeuwt. Maar we gaan een fantastisch huis bekijken. Bornebroekse straat, huis nummer 314. En dit is je uitzicht. Gepland voor Hornbach, voor huizen. Maar misschien blijft het wel gewoon, net als de laatste 15 jaar, braak liggen. Zeg jij het maar. Hoe dan ook. Geweldig huis. Waarom geweldig huis? Mooie oude schil en van binnen helemaal nieuw. In 2018 is deze woning helemaal van top tot teen gerenoveerd, gemoderniseerd, aangepast naar de huidige eisen en wensen. Luxe, compleet, helemaal kunststof kozijnen, vloerverwarming, prachtige vloer, je ziet hem al. Lekker veel ruimte. In Leiden zag je misschien je eigen oprit al. Je kunt met de auto, met je aanhanger, mooi naar achteren. Uitstekende keuken, badkamer, toilet. Ik ga het je allemaal laten zien. Maar eerst maar eens even naar boven. Hey, live video. Dan weet je het. Dan is er een woning nieuw in de verkoop. Deze mensen hebben plannen. Sorry, deze mensen hebben plannen. En hebben ons gevraagd de verkoop op te starten. Nou ja, daar zijn we natuurlijk super trots op dat we dat mogen doen. En dan weet je het ondertussen. De live video is de start van de verkoop. Zoals gezegd, hè. Helemaal gerenoveerd en gemoderniseerd. Dat betekent nieuwe kozijnen, nieuw elektra, nieuw cv-werk, nieuwe radiatoren, nieuwe cv-ketel, nieuwe keuken, nieuwe badkamer. Alles geïsoleerd. Hier kun je dus gewoon in. Twee slaapkamers aan de voorkant. In dit geval met vaste kast, daar achter de deur. En als je hier dan loopt, dan zie je gewoon supergoed onderhouden. Af. Details zijn goed verzorgd. Schakelmateriaal is goed. Hang- en sluitwerk is goed. Nou ja, H++ glas natuurlijk. En lekker veel ruimte. Want daar, de studio. De hobbyruimte. Kantoor aan huis. Praktijk aan huis. Chillruimte. Inwoning. Zelfs dat zou nog kunnen. Ik ga het je laten zien. En het mooie, dat die details van vroeger. Zoals glas en lood, wat je hier bij de voordeur ziet. Maar ook hier, granietovloer. Al dat soort details zijn bewaard gebleven. En geïntegreerd in het comfort van vandaag de dag. Zoals gezegd, vloerverwarming. Super comfortabel natuurlijk. En een hele mooie keuken. Hier in de aanbouw. Nu laat ik de kasten even dicht. Maar kom je nou een keer kijken met mij, met Paul of met Sander. Ja, dan laat ik je dat soort details natuurlijk allemaal beter zien. Gaan we ook even de kelderkast in. Want daar zit de cv-ketel. Want daar zit de verdeler van de vloerverwarming. Maar voor nu hou je dat soort dingen even te goed. De douche. Hier in de aanbouw. Dubbele wastafel. Mooi meubel. Daar de spiegel. Goedemiddag. Met hier de grote inloopdouche om de hoek. Strak, netjes. En dat natuursteen is heel mooi geïntegreerd. Zowel in de keuken als in je toilet en je badkamer. Het toilet zit ernaast. In dezelfde stijl. En dat is netjes en strak voor elkaar, om het dan maar even populair te zeggen. Je oprit. Aan de voorzijde. Hier de poort. Nu enkelvoudig, maar je zou hem open kunnen werken. Dan kun je gewoon met auto aanhangen, caravan. Bedenk het maar. Kun je hier gewoon naar achteren. Ja, en dit is voor jezelf. Dat mag je zelf weten. Wordt het je corona werkplek? Ga je praktijk aan huis beginnen? Wordt het chillplek voor de tieners? Maak je er een Heracles home van? Dat is mooi als je in Almelo werkt en woont, hè. Maar het is een hele mooie plek. En in dit geval de plek van de dochter. Nou, die kan hier natuurlijk perfect zitten met vriendinnen. Laat dat duidelijk zijn. Geïsoleerd. Dubbel glas erin. Steenschevel. Mooi die planken. Hierachter wasruimte. Met daar de witgoedvoorzieningen.
En achter die deur, voor nu laat ik hem dicht, daar zit een extra toilet, een extra douche. Maar is nu bergkast geworden. Maar dat betekent dat je natuurlijk heel makkelijk hier een inwoonsituatie kan bewerkstelligen. Heb je dan nog ruimte voor je fietsen? Maar natuurlijk, en gewoon voor de dingen die je nodig hebt. Hier heb je de schuur. De zolder sla ik voor nu even over. Je zag het in de woning al, hier zit nog een vlizoluik. Maar kom je dan een keer kijken met mij, met Paul of met Sander. Gaan dat soort zaken natuurlijk open. Het laat zich raden dat als het een keer niet sneeuwt, dat hier de zon heel weelderig toegang heeft. En dus perfect in je eigen tuin kan bivakkeren. Want dit is de achterzijde. Dat is de achterzijde van je nieuwe huis. Wat had je dan nog niet gezien? Dat is deze ruimte. De studio. Fotograaf. Ja, dat kan. Maar goed, misschien wil je hier toch wat andere ideeën. Er kan zelfs een biljart in, denk ik. Ook weer een eigen toilet hier. En misschien wordt het wel gewoon opslag. Of, zoals die meneer die ik van de week sprak, met modeltreinen doet. Nou ja, het kan. Het zijn goede ruimtes. Zoals gezegd, de woning staat op funda. Platte gronden zijn ingemeten. Foto's staan erbij. De video die ik nu live via Facebook stream voor je, ga ik erbij opladen. Zodat je met alle rust nog eens even terug kan kijken. En als je denkt, ja Thijs, ik wil hem toch gewoon graag zien. Nou, dat kan. Onze agenda's zijn beschikbaar. En heel graag plannen we een afspraak. Bij mij, bij Paul of bij Sander in de agenda. Om toch maar eens te komen kijken in jouw nieuwe huis. Ik denk dat het in ieder geval de moeite waard is. Met liefde en aandacht gerenoveerd. Kosten nog moeite gespaard, zoals je ziet. Ja, dan heb je toch een heel tof huis tot je beschikking. Met heerlijk veel buitenruimte. En heel veel mogelijkheden. En de eigenaresse zal je uitleg gaan geven over pizza oven, brood oven, de warmhoudelementen. En misschien krijg je wel een intrekkersmaal. Dat zou natuurlijk helemaal top zijn. Dit is hem. Heel erg bedankt voor het kijken. Heel graag tot ziens. Het zij hier. En anders bij de volgende live video van ons kantoor. Ik wens je een mooie dag.